Dus dan zeg je, goedendag kijkers van hier. We zijn vandaag op de Timpen. We zijn bezig met de kerst. Ja, komt wel goed. Ja, ik weet het verder. Ja. Oh ja, sorry. Goeiedag van Friesland van het Verheer. Dit is op het Timpen. Morgen heen op het Timpen in Wisselen. Het is een bijna week kerst. Wij zijn meestal al van de zomervakantie ben wij allemaal Christen aan de gang. Anders krijgen we het net clear. Ja. Maar wat vinden mensen ervan dan? Dat ze sabatiert al beginnen? Oh, een gezellige periode. Vind ik wel hartstikke leuk. Ja. Maakt het hun niks uit. Nee, hoe eerder hoe beter. Het is wel een hele lange periode. Ja, het is wel een hele lange. Ja, wij zelf houden er op een gegeven moment net meer van. We staan dus op markt en dan is het gewoon, het tijdbestek is kort. En nou, het is best wel veel werk. En je hebt boven wel gezien dat ze heel veel dingen maken. Dus het kost tijd. Die plaat van porrekeks. Pesser. Porrekeks en laatmiggen. En zo. Beetje oud gelijken. En wat vies je leuk al? Mijn werk. Ja? En doe je elke dag wat oors of is het dit? Ja, maandag. Een down. Ook. Plus. Houthok. Ja. Houthok. En dan is dan Tinder hier zo? Ja. Dat vind ik wel mooi. Ja. Vind ik leuk. Ik heb deze sterren joert maken, dus ja. Ja joh. Ja. Dat is nog wel even precisiewerk. Ja, zeker. Ja. Maar daar ben je toch wel van? Jawel. Wel vertrouwd mij de zeer. Ja. Alle vingers ben er nog. Ja, ik heb ze alle 10 nog, dus Ik werk heel lang op het Timpen. Ik heb je even laten zien. Ik heb dit gemaakt. Heel mooi. Dit met heidjes met geutjes gemaakt hebt. Ik heb op TikTok heb ik ook een kanaal. Een YouTube kanaal. En als je het leuk vindt, kan ik uit maar kijken. En niet vergeet abonneren. Een tabje klikken, abonneren, een pennetje klikken. Ik zie vaak Netflix. Oh, is dat goed? Ja. Oké. Ik heb nog nooit wat opengehaald. Nee hè? Maar dat is fijn. Zo te worden. Ja. Ja. Lekker in je eigen wereldje zit je dan. Dus dat vind ik vaak wel lekker. En gezellig hier met al die man. Ja, ik heb wel gezegd, kan er niet een vrouw bij? Ja. Heb je nog meer vragen? Nee. Kerstkaarten voor de verkoop. Ja. Die worden hier dan verkocht met de kerstmarkt straks. Dus. En je bent al een tijdje wandelen, toch? Zijn best wel snel, vroeg hoor. Ja. Ik denk soms ook wel eens van nou al. Volgende. Kun je opletten, hè? De foto. Vies je de Christ een mooie tiert? Jawel. Wat is er mooi aan de Christ? Nou, ik hou wel van eten en zo. Gezellig. Ja. Daar hou ik wel van. En hij zelf, dus ik zou trouwens? Nee. Ja, niet. Nee, is voor de markt. Ja. Wauw. Beautiful. Beautiful, meneer. Heel mooi. Dat is mooi. Ja. Dat heb ik kaast. Hi. Kijk, volgende stukje. Alweer? Ja joh, moet af. Wij doen met de tuin. En 's winters gaan we altijd spotten. Ja. Dat is wel leuk. En Christiekjes maakt ze dat toch je net? Nee. Daar ben je wat te roeg. Daar ben ik wat te roeg voor. Ja, Ja hè? heel roeg houden. Jullie kunnen soep mee eten. Ja, We hebben Of verse champignon. Toch?
Wat is van de sop? Ja. De chef. Ja. Ja. Ik heb tekenles. Dat doe ik dinsdags morgens. Leuk. Nou, en woensdag zit ik hier in de keuken, vrijdags in de keuken. Een echte keukenprinses. Ja. Hij is clear. Ja. Wat mooi. Ja. Tineke. En de foto. Wauw. Mooi hoor.